Het jaar 1347, je wordt wakker en de helft van je stad is al verdwenen. Stel je voor dat je 's ochtends de straat opgaat en ineens ziet alles er anders uit. Niet omdat er oorlog is geweest, niet omdat er een ramp heeft plaatsgevonden, maar omdat mensen ineens veel te snel beginnen te sterven en niemand begrijpt waarom. In 1347 komen handelsschepen aan in de Siciliaanse stad Messina. Ze brengen goederen mee uit het gebied rond de Zwarte Zee. Maar ze brengen nog iets anders mee. Iets wat niemand kan zien. En iets wat een van de grootste rampen uit de geschiedenis van Europa in gang zal zetten. De ziekte verspreidt zich sneller dan ooit tevoren in Europa. Binnen enkele jaren heeft de ziekte bijna heel Europa bereikt. Historici schatten dat, afhankelijk van de regio, tussen de 30 en 60% van de bevolking sterft. Dit is geen gewone epidemie. Hele samenlevingen storten in. In Florence beschrijven kronieken het moment waarop de dood niet langer iets bijzonders is. De dood wordt onderdeel van het dagelijks leven. Mensen kunnen de doden niet meer snel genoeg begraven. Niet omdat ze dat niet willen, maar omdat ze er simpelweg geen tijd voor hebben. In de middeleeuwen wist niemand wat bacteriën waren of hoe ziektes zich verspreiden. De meeste mensen geloofden dat de ziekte werd veroorzaakt door slechte lucht. Daarom deden ze dingen die ons vandaag vreemd en zinloos lijken. Ze brandden kruiden, maakten vuren en droegen geurige mengsels bij zich. Maar daarmee kon de ziekte niet worden gestopt. Vandaag weten we dat de oorzaak de bacterie Yersinia pestis was. De bacterie werd verspreid door vlooien die op ratten leefden. Maar in de 14e eeuw wist niemand dat. En daarom was de ziekte bijna niet te stoppen. In 1377 werden in Dubrovnik, dat toen Ragusa heette, nieuwe regels ingevoerd. Iedereen die van buiten kwam, moest in quarantaine. Eerst 30 dagen, later 40. Zo ontstond het idee van quarantaine. Het woord komt van het Italiaanse quaranta giorni, 40 dagen. Door Europa trekken groepen flagellanten. Mensen geloven dat lijden de pest kan stoppen. Ze trekken door steden en gezelen zichzelf in het openbaar. Maar de ziekte verdwijnt niet. Sommige steden beginnen hun poorten te sluiten. Ze controleren wie naar binnen en wie naar buiten gaat. Dit stopt de epidemie niet volledig, maar het vertraagt de verspreiding ervan. Dit was een eerste stap richting de moderne epidemiologie. Van 1347 tot 1351 maakt Europa een van de grootste rampen uit zijn geschiedenis mee. Tientallen miljoenen mensen sterven. In sommige regio's sterft de helft van de bevolking. Hele dorpen verdwijnen van de kaart. Maar na de ramp beginnen er veranderingen. Er ontstaan vaste regels voor quarantaine. De controle in de havens wordt beter. Er komt meer aandacht voor hygiëne in steden. Mensen in Europa beginnen te begrijpen dat ook de volksgezondheid georganiseerd kan worden. We begonnen met 1 schip. En juist die schepen veranderden de geschiedenis van een heel continent. De Zwarte Dood was niet alleen een tragedie, het was ook een moment waarop mensen in Europa begonnen te begrijpen dat je kunt proberen een ziekte onder controle te krijgen. Bedankt dat je tot het einde hebt gekeken. En hopelijk herinnert dit verhaal ons eraan dat zelfs uit de moeilijkste momenten in de geschiedenis veranderingen kunnen ontstaan die later veel levens kunnen redden. Zorg goed voor jezelf en ik wens je rust, gezondheid en een goede toekomst.